Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Vind je deze video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Ik ga het hebben over Oekraïne en Rusland. En dan wel over de inval van Oekraïne in Rusland, in de omgeving van Koersk. Dat leek zo'n inval te zijn zoals we die vaker hebben gezien. Een incursion, een inval die dan 2 weken duurt en dan gaan ze weer weg. Mogelijk dat die zo is gestart, maar het succes van deze inval is zo groot dat er nu voor Oekraïne andere mogelijkheden zijn. En daar wil ik het over hebben. Ik wil van tevoren al aangeven, het is niet zo dat Oekraïne nu al aan de poort van Moskou staat. Zo moet je dit niet zien, maar er is wel een verschil met die vorige keren dat Oekraïne Rusland binnenviel. Toen was het een dorpje veroveren, daar een paar dagen zijn en dan weer weggaan. Nu is dat anders. Er is al een stad veroverd. Er zijn al meerdere dorpen veroverd. En heel veel belangrijker dan dat, de Russen hebben daar 2 verdedigingslinies en die zijn alle 2 al doorbroken. En achter die verdedigingslinies is het terrein open. En nu is het dus zo dat Oekraïne, omdat ze er helemaal doorheen zijn, mogelijkheden heeft die ze vooraf mogelijk niet heeft bedacht. Nou, wat kan je dan doen? Het zijn opties die Oekraïne nu heeft. Je kan zeggen, ik ga breder uit en ik ga die verdedigingslinies van de Russen van achteruit oprollen. Nou, dat is een mogelijkheid. Dat is 1. Het tweede is, het terrein voor je is nu open. Je kan dan heel veel meer veroveren. Dus je zou grond kunnen veroveren, maar je kan ook naar munitieopslagplaatsen gaan rijden, naar werkplaatsen waar tanks gerepareerd worden. Je kan naar andere steden rijden, je kan de infrastructuur vandaar, elektriciteitscentrales, knooppunten, daar kan je helemaal heen rijden. Dan is de sky the limit, zullen we even zeggen, maar je kan doorrijden. Er zijn geen legereenheden meer die in een verdedigingslinie liggen. Dus ook dat is een mogelijkheid. Daar moet je wel de mensen voor hebben, de mogelijkheden. Maar ja, het staat nu open. Dit is een situatie die Rusland ook niet had verwacht. En Oekraïne heeft wederom voor de zoveelste keer de Russen toch weer met de broek op de enkels kunnen verrassen. Ik heb een kaartje gemaakt. We gaan eventjes naar de Deep State Map. We zien hier de lijn. Dit is de eerste verdedigingslinie. Die ligt min of meer op de grens van Oekraïne en Rusland. De tweede linie is deze. Die ligt daar kilometers achter. En vervolgens heb ik hier dit ronde gedeelte. Dat is min of meer wat veroverd is door Oekraïne. Waarvan iedereen zegt van ja, dat hebben ze wel zeker. Het kan zijn dat Oekraïne ondertussen al veel verder is. Dat kan, dat weet ik niet. Dit is echt, Oekraïne vertelt er niets over. Rusland officieel zegt, nee, we hebben ze lang teruggeslagen. Dus ja, dit is ook voor mij natuurlijk dan speculatie, maar we weten dat die Russen gigantisch liegen, want ze zijn niet teruggeslagen. En er zijn een aantal dingen die nu van belang zijn. Eén van die dingen is, in Sochi, en dat is die stad die veroverd is, ligt een pompstation die het belangrijkste is voor de pijpleiding, de gaspijpleiding naar Hongarije en Slowakije. Nu kan het, omdat Oekraïne daar nu de mogelijkheid heeft om die te beheersen, dan kan Oekraïne daar meerdere dingen mee doen. 1, ze kunnen hem laten ontploffen. Dan is dat een hele discussie over wel of niet die gasleiding gebruiken is over. Net zoals Nord Stream, dan kan je daar dat gebeuren. Dan is er voor Hongarije en Slowakije geen alternatief meer. Dus dat is 1. Lijkt mij een goede oplossing, maar dat is eventjes aan Oekraïne om dat te doen. Maar je kan dan natuurlijk ook proberen om daar te blijven. Je kan over 2 weken weggaan, dat zal de insteek zijn geweest toen ze begonnen. Je kan natuurlijk ook zeggen, nou, wij leggen nu verdedigingslinies voorbij die stad. En daarmee beheersen we dit en we gaan proberen om daar te blijven. Ik weet niet of dat slim is, want dan gaat Rusland al zijn macht gebruiken om de Oekraïners daar te raken. En het punt is, die glijbommen, daar heeft Oekraïne nog weinig antwoord op. Die zijn bijna niet te gebruiken als je in beweging bent. Want waar moet je die bom dan gooien? Als je je gaat ingraven omdat je een terrein wil houden, ja, dan heb je dus verdedigingslinies. Dat is makkelijk voor die glijbommen, want dan weten ze precies waar ze heen moeten. Dus vandaar dat het misschien niet handig is
als Oekraïne delen van Rusland blijft bezetten. Aan de andere kant, zolang je in beweging kan blijven, kan je daar het een en ander doen. Ik heb nog een dingetje getekend, dat is hierboven, ik zal hem nog ietsje groter maken. Hier ergens ligt een kerncentrale. We weten in Zaporizhzhia dat daar een kerncentrale is veroverd door Rusland. En Rusland heeft gezegd, dan krijg je die energie daarvan krijg je niet meer in Oekraïne. Stel je nou voor, en dit is echt speculatie, stel je nou voor dat het Oekraïne lukt om niet alleen dit deeltje te veroveren, maar om echt hier zoiets te gaan doen. Belgorod erbij, we gaan eens eventjes. Ja, dat zou een verschil maken, want dan heb je een kerncentrale, je hebt die pijpleiding, je hebt dan Belgorod, je hebt Koersk. Nou, het gaat wel heel erg ver, ik geloof nooit dat het zo ver gaat zijn, maar de mogelijkheden, ja, die zijn dan eindeloos, want dan heb je ineens iets naar Rusland toe van, zullen we ruilen? Dus vandaar dat het interessant is. Mijn insteek is, ik denk dat ze over 2-3 weken hier weer weg zijn. Dat is denk ik de opzet geweest toen ze startten. Waarom wilden de Oekraïners dit doen? Ja, puur om die soldaten van Rusland die nu in het oosten steeds grondgebied veroveren, om die te dwingen om dus hierheen te komen, zodat dat offensief in het oosten staakt. Dan kan Oekraïne daar weer paal en perk kan stellen en delen weer terug gaan veroveren. Maar dan is het nodig dat Rusland hier ongelooflijk veel mensen naartoe gaat brengen. En die beweging, dat is allemaal verlies voor Rusland. Dat dan iets gaat brengen. Nou, waarom is dit zo interessant? Rusland heeft, net als Oekraïne, een gebrek aan soldaten. Rusland heeft nog veel erger als de Oekraïne heeft, een gebrek aan ingewerkte soldaten. Want Oekraïne heeft nog wel een leger met ingewerkte soldaten, want die hebben heel erg erop gelet dat iedereen die in het front ingezet wordt ook daadwerkelijk een opleiding heeft gehad. Rusland niet. Die heeft gewoon gezegd, jij bent nu opgeroepen, je gaat nu naar het front, over een week zit je aan het front. Rusland heeft dus ook een probleem met de hoeveelheid soldaten die ze hebben. Rusland is alles, maar dan ook alles aan het inzetten om in het oosten grond te veroveren. Daar letten ze niet op, kunnen we dit op de lange termijn halen? Nee, het gaat om nu. Dat is voor Rusland. Deze aanval komt nu voor Rusland op een heel moeilijk moment. Want we hebben hier bij Vovchansk, hebben we dat die Russen onder druk staan. Als ze hier vandaan mensen daarheen brengen, dan betekent het dat ze dit gaan verliezen. Bij Vovchansk en dit andere deeltje. Dus dat is al een punt van, dan kunnen ze eigenlijk niet weg. Dus ze moeten het elders vandaan halen. Nou, waar dan? Want alle gevechtssoldaten, zal ik ze maar even noemen, alle mensen die je echt kan inzetten om daadwerkelijk hier die Oekraïners weg te jagen, die liggen aan het front in Oekraïne. Dan moet je ze daar weghalen. Dat betekent dus een verzwakking van het front elders. Ja, en dan weet je, als dat gaat gebeuren, gaat Oekraïne dat ook weer gebruiken. Dus deze aanval maakt dat het initiatief, wat bij Rusland heeft gelegen de laatste maanden, laatste jaar zelfs, vanwege het feit dat er zo weinig munitie en wapens daar naartoe gingen afgelopen winter, dat initiatief is nu naar Oekraïne gebracht door deze aanval. En we zullen nu gaan zien dat in het oosten van Oekraïne die Russen mogelijk hun offensief moeten staken om dit probleem het hoofd te kunnen bieden. En het feit dat het opperbevel van Rusland nog steeds ontkent dat hier een probleem is, geeft een probleem in Rusland. Want hoe ga je dit verklaren? Hoe ga je dit verklaren aan je soldaten die zien dat het opperbevel aan het liegen is? Hoe ga je dit verklaren aan al die Russen die hier nu vluchten voor de Oekraïners en die dus dat gaan vertellen? Die gaan bellen naar vrienden, naar familie en dit gaat dan rond. En het opperbevel zegt, we hebben ze al verslagen. En dan wordt er gezegd, dat is totaal niet waar. Zou dan ons opperbevel en zou dan onze regering vaker liegen? Russen zelf denken van niet. Waarom zou Rusland liegen? Dus de Russen zelf die zijn ervan overtuigd dat deze oorlog fantastisch verloopt. Want dat is wat ze te horen krijgen. Als dan van Russen zelf al te horen is van er klopt helemaal niks van. Ons leger wordt gewoon verslagen in Rusland zelf. Ja, dan geeft dat toch wat meer onrust in de Russische samenleving, denk ik dan.
Het is overigens heel duidelijk, en daar hoor ik meerdere mensen over, dit is niet Poetins oorlog. Dat dachten we in het begin, van nou, dit is alleen maar Poetin die dit wil. Nee, de gewone Rus vindt de oorlog in Oekraïne ook volkomen terecht en heeft er geen enkele moeite mee. Dus dit is meer dan alleen maar Poetins oorlog. Hetzelfde Duitsland, de Tweede Wereldoorlog, dat was niet alleen maar de oorlog van Hitler. Nee, het hele Duitse volk, vrijwel meer dan de helft van het Duitse volk stond daarachter. Nou, zo is dat ook in Rusland. Deze oorlog is een oorlog die gewenst is door de Russen. En het is dus niet zo dat als je Poetin vervangt, dat dan de Russen zelf zullen zeggen, nou ja, dan stoppen we maar. Dus dit is wel heel ernstig dat de Russische samenleving en masse zegt van, dit is een terechte oorlog en we moeten die Oekraïnse naties verslaan. Dat is wat die mensen denken. En dat is waar ze mee bezig zijn. En waarmee versla je dat dan? Ja, dat doen we met onze Russische naties. Het klopt allemaal niet, maar dat vindt de Rus niet erg. Dat moet maar gewoon kunnen. Dit is wel een situatie waarbij Oekraïne een enorme slag aan Rusland heeft toegediend en nog aan het toedienen is. En ik ben heel benieuwd welke opties ze nu kiezen. Wat ik al gezegd heb, die grote terreinverovering, hij is in theorie mogelijk. Maar ik weet niet of je dat als Oekraïne echt zou moeten willen. Overigens, dit hele gebied is ooit Oekraïens geweest. Dus als het gaat om de historische situatie, dan heeft Oekraïne volkomen gelijk om daar te zeggen van ja, dat moet Oekraïne worden. Het is ooit Oekraïens geweest. Dus met dezelfde argumenten waarmee Poetin Oekraïne binnen is gevallen, kan Oekraïne dit nu ook bij Rusland doen. Die argumenten slaan dan weliswaar nergens op, maar het kan dus wel. Dus Poetin heeft iets geprobeerd te zeggen, ja, dit was ooit allemaal Rusland, dus moet het nu weer Rusland worden. Nou, dit hele deel was ooit Oekraïne, dus het moet weer Oekraïens worden. Dus ja, goed, het is alleen zo dat de bevolking daar nu volkomen Russisch is. Maar in Sochi hier, dit was een 100 jaar geleden, was 61% van de bevolking Oekraïens. Dat was 100 jaar geleden. Dat is dus compleet veranderd, omdat die grens daar net buiten lag. En mensen die zich Oekraïens voelden, zijn toen weggetrokken. Of zijn nu generaties verder gewoon Rus geworden. Maar dit was dus Oekraïens gebied. En dat lag heel veel verder. Ook Belgorod is een Oekraïense stad geweest. En Koersk lag ook in of nabij Oekraïne. Dus dat is wel van belang dat je, historisch gezien is dat zo. Maar ja, we zijn 100 jaar verder. Dat zijn vele generaties. En betekent dus dat er geen Oekraïners meer zijn. Maar mensen hebben daar wel namen die je kan zeggen dat zijn namen die ook in Oekraïne voorkomen. Ja, dat klopt dan, omdat het natuurlijk historisch gezien Oekraïens was. Daar wil ik het bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!